Leuk dat je luistert naar Nergens een Ding van Maken. En ik dacht, laat ik het eens hebben over dat waar al zoveel over gezegd is. Maar ja, waar is niet veel over gezegd? Over liefde. En natuurlijk kun je liefde nooit uitleggen. Voor liefde bestaan geen woorden. Net zoals voor eenheid geen woorden bestaan. Liefde en eenheid en vrijheid en vrede en vreugde en licht zou je allemaal hetzelfde kunnen noemen. Liefde is één. Vrede is één. Licht is één. Vreugde is één. Dus dat is allemaal dat wat eigenlijk geen tegendeel heeft. Dus de illusoire dingen, de niet bestaande dingen, hebben allemaal een tegendeel. Maar dat wat echt waar en waarachtig is, kent geen tegendeel. Maar we hebben nu van alles wat echt is, een tegendeel gemaakt, waardoor zowel dat tegendeel niet echt is, als dat ding wat we uit de eenheid hebben losgemaakt. Dus als we het gaan hebben in de droom, zal ik maar zeggen, als we het dan hebben over liefde tegenover haat, dan hebben we het niet over de liefde vanuit de eenheid. We hebben de liefde zoals die in de eenheid is, losgemaakt uit die eenheid, zogenaamd, want dat kan helemaal niet. En we hebben daar een liefde met een kleine letter van gemaakt, die wel een tegendeel kent. Dus haat of angst. En dat hebben we met alles gedaan. We hebben het licht in de eenheid, hebben we ook naar de dualiteit gebracht, hebben we losgemaakt uit de eenheid. En we hebben opeens zoiets als licht tegenover duisternis. Maar dat licht is een ander licht als het licht in de eenheid. Omdat het wel een tegendeel kent. Omdat het wel duaal is geworden. En de vrede in de eenheid is een andere vrede als de vrede tegenover oorlog, zoals we dat in de dualiteit kennen. Dus we hebben eigenlijk de eenheid verkracht, zou je kunnen zeggen. En we hebben er twee tegenover elkaar staande dingen van gemaakt die beide werkelijkheid hebben in onze ogen. Maar dit is een onmogelijkheid. Liefde kan geen tegendeel hebben. Vrede kan geen tegendeel hebben. We kunnen het ons wel verbeelden, maar dan hebben we het over een andere liefde en een andere vrede. Dan hebben we dat al over de afgescheiden liefde of vrede. En dat is niet meer de liefde en de vrede van de eenheid. En over de liefde, de vrede, het licht, de vrijheid in die eenheid kunnen we eigenlijk niet praten. Dus dat ik dat toch doe is eigenlijk tot mislukken gedoemd. Ik kan hooguit verwijzen. En dat er door het praten over een soort opening wordt geboden. Of een soort mogelijkheid om de dualiteit te zien voor wat ze is. Illusoir, droom. He, dus er wordt als het ware, ik probeer als het ware met woorden te verwijzen naar dat wat voorbij woorden gaat. En als ik het dan wil hebben over liefde, dan bedoel ik dus de liefde van de eenheid. En dus de liefde die één is. En we kunnen daar dus zelf niet letterlijk over spreken, omdat het voorbij alle concepten gaat. Het gaat voorbij de taal, het gaat voorbij het begripsmatige niveau.
Het gaat voorbij het intellect. Maar ik kan wel zeggen wat het niet is. En dan zou je kunnen zeggen van, wat is dan liefde? Liefde is niet oordelen. Niet langer oordelen. Zodra je oordelen wegvallen, verschijnt de liefde vanzelf. Is de liefde er ogenblikkelijk? Omdat je oordelen de hindernissen zijn om de liefde te kunnen zien. Je oordelen bedekken zogenaamd de liefde. In wezen hebben ze die kracht niet, maar jouw geloof in je eigen oordelen geven die oordelen kracht. En daardoor kunnen ze wel als bedekkers fungeren. Het is een soort dikke deken over dat wat van zichzelf al licht is en licht geeft en warmte geeft en volkomen onafhankelijk is en geen enkele en geen enkel geloof van jou nodig heeft om te zijn. En jouw oordelen zijn van zichzelf niks. Dus ze hebben jouw geloof, jouw kracht, jouw overtuigingskracht, kracht nodig om er te zijn. Dus oordelen hebben een gastheer nodig die ze aanneemt. Oordelen zijn parasieten. Maar de liefde parasiteert niet en heeft niks nodig, omdat het van zichzelf al kracht heeft en wezenlijkheid en werkelijkheid. En hoe is het nou mogelijk dat, als het ware, maar blijven oordelen? Dat we niet kunnen stoppen met oordelen, ook niet als we weten dat de liefde dan vanzelf verschijnt. Je zou toch denken van, nou ja, als we dat eenmaal weten, of dat we dat in ieder geval aannemen, of bereid zijn om dat aan te nemen, hè, dat de liefde meteen onmiddellijker is, zodra we stoppen met oordelen, dan zou je toch denken, nou, dan moet het toch een heel koud kunstje zijn, of nou ja, een fluitje van een cent, om dan je oordelen op te schorten. Dus wat maakt dat het dan toch zo verschrikkelijk moeilijk is om niet te oordelen voor een mens? Het lijkt bijna of mens en oordeel soort synoniemen zijn. Of dat die in elkaars verlengde liggen. Een mens oordeelt. En er kan zowel een negatief oordeel zijn, maar ook een positief oordeel. Een positief oordeel is ook een oordeel. Dus we voelen ons wel beter bij positieve oordelen, maar desalniettemin blijft het een oordeel. En de reden, denk ik, waarom wij dat maar blijven doen, is dat we in ons oordeel iemand zijn. Of we denken dat we iemand zijn als we oordelen. Oordelen maakt ons tot iemand. Ik vind ergens iets van. Ik heb een mening. Ik heb een oordeel. Ik heb een analyse. Is ook oordeel. Ik heb een interpretatie. Ook een oordeel. Ik zie iets op een bepaalde manier. Ik heb nagedacht en heb de volgende conclusie getrokken. Al dat soort ideeën maken dat je er bent als ik. Dus ze geven jou een soort power. Ze geven jou een soort ik-kracht van, kijk eens, ik besta. Ik oordeel, dus ik besta. Dus we koppelen ons bestaansrecht aan ons vermogen om te oordelen. En daarom geeft dat ons een goed gevoel. Hoe verschrikkelijk onze oordelen soms zijn. En daarom gaan we ermee door.
Want we bestaan in ons oordeel. En zo wordt de hele droom gecreëerd. De droom van ik ben en ik ben belangrijk. Ik heb iets te melden, ik heb iets te zeggen. Maar we betalen er een enorme prijs voor. En die prijs die zijn we blijkbaar dus bereid om niet te betalen. Liever het gevoel dat we bestaan, ook al geeft ons dat een slecht gevoel, maar een slecht gevoel is ook een gevoel van bestaan. Misschien is het juist wel zo dat we in ons slecht voelen, dus in ons lijden, hebben we meer ik, hebben we meer bestaan. We bestaan meer in ons lijden. Dat maakt lijden aantrekkelijk. Je herkent het misschien wel, momenten dat je heel erg gelukkig bent of blij bent, is er eigenlijk geen ik. Je ik valt weg. En precies daarin zit het geluk. Je bent gelukkig als je geen ik ervaart. Maar dat zijn we ons vaak helemaal niet bewust. En oordelen is precies het tegenovergestelde van heel veel ik ervaren. In een oordeel ervaren we heel veel ik. En het ik maakt jou wijs dat dat fijn is. Dat het fijn is om veel ik te ervaren, omdat je dan mag bestaan. Omdat je dan je bestaansrecht als het ware opeist. En als je steeds beter gaat voelen door bewustwording dat dat een hele hoge prijs is, dat het helemaal niet fijn is om echt die ik-power te voelen, omdat je voelt dat die zo kwetsbaar en zo wiebelig en zo onecht is als het maar zijn kan, als je dat steeds meer gaat ervaren, dan kun je een andere keus gaan maken. En dan kun je steeds meer gaan voelen en ervaren van ik voel me veel gelukkiger als dat ik wegvalt, als ik mijn oordelen loslaat en mij als vanzelf in die liefde laat vallen. Die liefde neemt het dan van mijn ik over. Laat je overnemen door liefde. En laat je ik daar gewoon helemaal in oplossen. En dat is niet eng. Het is natuurlijk. Het is natuurlijk om geen ik te hebben. Want het is een mentaal construct. Het is een kunstmatig hersenspinsel waar we in zijn gaan geloven. Het is een soort raar kader, een soort hekwerk waar we ons aan ophangen, maar we hebben helemaal geen hekwerk nodig. We kunnen in de liefde gewoon zijn. En dan zijn we daar niet als ik, maar we zijn er als de liefde zelf. En wat wil je nog meer? Wat wil je nog meer? Dus geef je over en laat je oordelen gaan. En je valt in de liefde en je wordt die liefde. Nou, tot zover even weer. Dank je wel voor het luisteren.